ik weet niet of ze de gelegenheid heeft om even naar buiten te lopen, Mitch. Ja, zeker. In verband met de verbinding. Ja, want er gaan nou bewoners naar buiten toe en die krijgen even een rondleiding over de camping. Mocht dat in beeld? Nou, dat is een goeie. Dat is een Alle goeie. bewoners willen in beeld. Ja, vroeg ik even of de... Dus dat is een beetje 4 jaar geleden opgestart en Renate was een van de eerste collega's in opleiding. Hey, en toen sticht Renate Huursde van, we kregen een camping op de parkeerplaats van het werk. Wat doe je toen? Ja, wat dacht ze toen? Ja, eigenlijk gewoon super gaaf. Ja, dat. Ik denk, ja, dat is gewoon out of the box denken. Ja, dat. En inderdaad, tuurlijk toen kunnen ze denken, god, die mensen hebben dementie, wat hebben die daar aan, maar wie klein het ook is, soms triggers er gaat bij mensen, waardoor er toch weer herinneringen naar boven komen, mensen die veel gekampeerd hebben. Hoe ik net vroeger. Ja, dat is Dat het. hoe ik net vroeger, vroeger. komen de verhalen hoe zo, ja maar vroeger, en dan... Ja, dat kent ze langzaamaan, niet iedereen, maar de kent ze gesprekken. Ja. Dus ook met bewoners die wat hier koffie komen drinken. En die wat begonnen te vertellen. Want ik heb de landkaart erbij gehad. Want een mevrouw ging altijd naar Zwitserland en Oostenrijk. Nou, we hebben de kaart er gelijk bijgepakt. Ja, dat is hele leuke verhalen dan. Ja. Of een mevrouw die zo bij mij vanmiddag ging te eten. En zegt ze, ja, ik ben vroeger altijd een roggel op de Leistert op camping gezeten. Dus ik nou, en mijn papa had altijd op de Leistert gewerkt. Dus ik denk, En dat is toevallig. Komen dan op gang, dat is heel erg leuk. Dus dit zien echt de juiste prikkels voor absoluut. bewoners. Daar krijgen ze weer een goede zin van. Ja, een beetje een daginvulling ook. Maar dat doen we sowieso in huis, dat we echt kijken van wat wil immers nog. Ja. En mensen kunnen dementie hebben, maar hebben wel nog eigen regie. Ja. Wat willen ze wel, wat willen ze niet. Met het nadelig gevolg heeft, dan is dat wat anders. Maar als je wilt blijven liggen tot middag, nou blijf vooral lekker in die bed liggen. Ja. Kwaliteit van leven. Waarom Ja. ligt dat van vinger? Ja. Nou, Dix is dat nou, Renate, van kwaliteit van leven. Ik zou me kunnen voorstellen, dat is mijn vak, om me dingen voor te stellen. Dat mensen zeggen van ja, maar dat zien die morgen toch wel vergeten, wat ze vandaag beleefd hebben. Dat maakt toch niks? Ja? Dat hebben ze wel Op dat beleefd. moment Dat hebben zijn ze de kleine genoten. dingen. Het Juist. is gewoon in het Ja. hier en nu. Al zijn ze dat voor 5 minuten vergeten. Dat is ook zo. Ja. Ja. Maar het kan goed zien dat ze morgen weer hetzelfde verhaal over de camping in Zwitserland. Helemaal niet erg. Dat kan, We dat is gaan prima. gewoon weer van voren Ja. aan. Het is echt fantastisch die verhalen. Het is echt genieten. Ja, dat is ook werk. Ja, dat is echt fantastisch. Dat geeft zich voldoening aan het einde van de dag. Dat ze zo'n hoes kan schonen dat ze denkt van god, hebben ze weer iemand zijn lach op het gezicht. Of soms maken ze gewoon dingen met. En iedere keer weer nieuwe dingen bedenken. Om het Ja, mensen sommige gebeuren ook wel nog aan eens aan te herhaald. maken. Ja. En elke dag is anders. En vaak Ja. als ze klein denken. En kijk, dit is natuurlijk heel groot opgezet te noemen. En dat doen ze natuurlijk ook niet elk jaar. Maar vaak zit het dan in de camping in hele kleine dingen. En Leni, wil ik in een rolstoel of in een gewone stoel? Kijk, hoppakee. Maar dat even gezetteld werk. Ja, dat wil ik. Ik weet niet of... Rian, mag ze in beeld of niet? Maar allemaal die hier Oh, dan zitten. kan onze Mitch even boete kijken, want er wordt hier een complete terras ingericht. Rian, kom stik nog heel even naar binnen. Hè? Is het nu niet? Ja, nee, de kinderen ook toch blijven staan. Roep dus. Nou ja, ik huur de grote aanstichterbus van dit. Nee, eigenlijk is het eigenlijk Loes. Oh, En Loes is iemand die wil helemaal negeren in de picture. oké. Dus het is een werkbijtje achter de coulissen. Werkbijtje. Nou, die werkbijtjes achter de coulissen moest ze ook hebben. Draai dich nog eens heel even om, want ik heb ze nu een leuke achterkant. Oh, Ja, die shirt bedoel ik dan, hè. Ja, dat is eigenlijk de cover van het Buksje. Ja. En over... Oh, kijk nou toch wat leuk. Ja, meneer met het zwarte shirt aan, dat is een zoon van een bewoner. Hij is zich ook opgegaven voor hier te komen staan. Echt geweldig. En zijn pap is vanmorgen al op de camping geweest. Hey, maar dit gaat nou de ganse provincie door, hè, dadelijk. Ja, zeker. Dit is toch een Een unicum. dit is een gouden greep. Dat is geweldig. Dit is fantastisch. Ik wil het geen gouden greep noemen, maar weer eens terug naar de beleving waar iemand weer jeugdherinneringen op kan halen. Ja. Nou, ik mag dat een gouden greep nemen. Oh nou, Ja. nou dank je. Ja. Die nemen we dan in ontvangst. Nee, maar dat liep me echt superleuk.
als ik het eerder geweten had, ja, ik heb nog wel plannen. Ik heb nog wel campingplannen voor de komende dag. Maar ik ben een echte kampeerder, dat ik niet ruig. Dus, dat gezegd hebbende... Renate, dit kan toch niet bij iedere keer blijven, dit? Dit moet je ieder jaar doen. Een kampeerweekend. Met macaroni, met snacks. Spaghetti. Een spaghettietje. Nasi. Ja, maar Nasi. Gewoon gemakkelijk eten en veel beleven op de camping. Dat is eigenlijk onze opzet. De makkelijke spaghetti van vroeger, toen ik voor de eerste keer zelfstandig ging kamperen. Wat ze nog met smak? Smak op de blik. smakblikjes. Ja, dat klopt. Het smakte voor geen meter, maar het heeft toch een beetje dat campinggevoel. Ja. Leuk dat jullie hier zijn. Lian kampeert zich ook? Jazeker. Ja? Waar steeg zich? Ik sta op het grasveldje. Ik sta luxe, hun zit in een tentje. Echt hoor? Juist. Kampeergevoel, hè? Ja, ben je een kampeerder? In de Van dagelijks vroeger leven? hoe het was. Van vroeger Ja. goed wel. Ja. Oké. Maar nou, dat zullen we wel even opnieuw kamperen. Ik denk dat we gewoon elkaar ontmoeten vanavond ergens. Ik denk het ook. Nou, vanavond niet. Morgen. Ja, want dit is ook een, niet alleen voor de bewoners, maar dit is ook voor het personeel toch een geweldige Nou, ik zal teambuilding. wel een ding verklappen. Hè. Heel veel personeel die hadden zoiets van, nou we geven ons niet op. Ja. Maar toen de camping naderde en naderde, toen zei van, ik kom ook op de camping, ik kom vanavond, ik kom dan. Ik zei, ho, als je niet op hebt gegeven, hè, wordt het een ander verhaal. Ja, Want we hebben ook een stukje rustgebied, hè. Ja, het was wel goed kijken dat ze de bewoners niet te veel prikkels geven. Dat het ze is te toch- veel prikkeld raken. Ja, ja. Dus je moest wel die rust wel bewaken voor die mensen. Dus wij hebben ook gezegd, na 9 uur is het ook rustmoment. Oké. Ook voor de buren, Ja, maar ook voor onze eigen bewoners. ja, want Dat is soms dan wennen, wordt er hè, een... camping. Ik ken het. Soms dan komt er een borreltje op tafel en weer de mensen wat luidruchtiger. En, ja, mag ik nog... Zeker. Ik heb net ook iets gezien. Wat Je hebt tafel. Kijk, muziek sluit natuurlijk ook altijd aan. Hè? Dus dit zijn de hits, dit zijn de artiesten die het goed doen bij de mensen hier. Connie van der Bos, Saskia en Serge. Die doen het altijd goed. Ja. Als ze met muziek op Brandend zand. brandend zand. Ah, ja. Ja. Ik heb een boxje, ik heb daar even Op vakantie met ome Jan. Wat was het ook alweer? Ja, Willeke Alberti. Oh, ja. We gingen op vakantie van het geld van Maar Ome het Jan. leuke van alles is, we hebben donderdagmiddag een karaoke Ja, maar ik heb het gehuurd. Ja, Dus- Renate giet voor de bel, want die had Deens. Dan. Dus die... Maar jij Ja, het komt is niet vast. Alsjeblieft. Jij komt niet terug voor de karaoke? Ja, Kan hè? Hij Dat kent kan. zingen. Hij kent zingen. Nou, dan is het toch een unieke kans dat was ze grepen was. nou, karaoke is één ding, maar ik mis eigenlijk... Mag ik nog een tip geven voor Zeker volgend jaar? Ja. Als je dan nog eens nodig hebt om het een beetje aan elkaar te kletsen, dan bij deze. Camping bingo. Oh, die komt morgenmiddag. Oh, die is toch? Ja, zeker. Ja, camping bingo. Oh, ja. Dus we hebben alle ditjes en En datjes dan hebben doen we we in altijd met priesjes die we weten die ze toch in de campers liggen, waar ze niks meer mee doen. dat Dat is zijn wel dan een de goeie. prijzen voor de bingo. Nou, wij doen het anders. Wij Oh, ja? doen prijzen voor de huiskamer. Ah, oké. Er is wel over nagedacht wat we cadeau doen. Ah, ja. Dingen die je nog nodig hebt in de woonkamer, dat zijn dan de prijzen. Kan. Maar ik Oké. wil geen tipje van de sluier oplichten. Oh. Nee, het is of je bent er of je bent er niet. Ja, Nou, dit is wel keihard dit, hè? dat is toch wel een uitnodiging. Een trigger om te komen. En vanavond hebben we ook nog speciale gasten. Jan en Wiel Gielen komen zingen. Ja, ik zag Dat het. zijn echt... Dat echt- zijn broers. Dat zijn 2 broers en die hebben vroeger veel optredens gedaan met... toen ze gingen trouwen, dan waren zij een van de bandleden. Dat was dus echt letterlijk voor al uw feesten en partijen. Ja, die hebben echt mega veel optredens gedaan. En die komen altijd een paar keer per jaar, komen die gewoon gezellig, echt voor de bewoners hier een optreden verzorgen. Oké. Dus dat is gewoon geweldig. Heb je nou ook voor best wel met de wc-rol onder de arm hier over de camping Je geweest? bent in de camper. Ja, weet ik. Maar voor... Nee? Tegenwoordig is dat niet Straks meer. mogen Ja. door een toilet. Dus we een soort van toiletgebouw ingericht. Dat is niet meer wie vroeger. Hè. Vroeger moesten ze met de wc-rol. Tegenwoordig hebben alle campings wc-papier aan. En Ja. als je nou heel goed kan dansen, mag je donderdagavond ook nog terugkomen. Oeh, wat is het Dan hebben we repertoire? dansover met DJ Delta.
Oké. En wat voor muziek wordt er dan gedraaid? Want ik ben Van niet... alles. Oké. Tango is aan mij niet besteed. Nou, dan Quickstepje doen we red een ik misschien foxtrotje met jou. Een foxtrotje? Ja. Oeh. Was dat nou een oefening? Dan doen we een foxtrotje met jou. Dus ik smik nou hoe om een Ja, foxtrotje dat kan. te Als doen. jij donderdag hier bent. Ik geloof dat heel planning op een scheppertje gooit bij jullie. Wel heel Je verleidelijk. hebt een camping of je hebt het niet? Ja. En we doen alles op maat, dus ook dan is het inspelen op. Dus. Oké. Nou, ik zie dat er door, even kijken, bonbons, Belgische bonbons hebben we. Er staat een flesje roerstiet ervoor. Ja, Geer, lekker. Ja. Is het, Ik heb ook wit in de koelkast. is het nog te vroeg? Voor mij mocht ze beginnen. Ja. Maar ik moet nog weg straks, dus ik kan nog even niet permitteren. En we zitten volgens mij redelijk aan de tijd, dus niet match. Super, dat ze nog door zijn, ja.